superleuk dat je kijkt naar deze eerste aflevering van Bubble Hop. Een online kookshow op mijn YouTube kanaal waarin ik iedere week een gast ontvang waarmee ik gezellig ga kletsen en ga koken. We brengen allebei één recept in en in dit eerste seizoen is het thema borrelen. Wil je alle recepten trouwens teruglezen? Ga dan naar de Instagram, @bubblehop, en daar vind je terug wat je nodig hebt en hoe je het moet maken en ook allerlei andere leuke snippets en dat soort dingen. Oké, dan is het nu tijd om mijn eerste gast voor vandaag aan te kondigen. Hier is Bianca. Hallo! Superleuk! Leuk dat ik er ben! Wij hebben elkaar 17 jaar niet gezien. Ja, dus dat was toen we 13 waren, hebben we elkaar voor het laatst gezien. Ja, ja. Best wel grappig, hè? Dat is echt heel apart. Maar het voelt ook niet alsof ik jou heel lang niet heb gezien. Nee, dat is ook heel raar, want ik zag jou. Ik gaf je volgens mij ook meteen een knuffel. Ja, jij bent ook precies dezelfde persoon als toen je 13 was. Dat is eigenlijk wel goed. Ik weet het niet, ik denk het wel. Maar jij ook wel, maar ja. Wel wijzer. Nee, je was toen al wijs. In de kern zijn we natuurlijk nog steeds hetzelfde. Ja. Ja. Maar goed, wij kennen elkaar dus van de middelbare school. Dit is mijn recept. En dit is jouw recept. En ik dacht dat het leuk was als we begonnen met jouw recept. Oké, dat is goed. Wil je vertellen wat we gaan maken en waarom? Ja, we gaan pan con tomate maken. Mm-hmm. Dat moet je ook zo uitspreken. Pan con tomate. Tomate. Ten eerste, het is vet simpel. Ja. En het is een Spaans gerecht. Ja. En ik heb heel lang in Spanje gewoond. Het is eigenlijk echt mijn lievelingsland. Ja. En taal ook. Ja. En ik kan ook Spaans en zo, ja. Dus het is ook wel... Echt ja, leuk. Ik voel me altijd heel erg thuis als ik daar ja, kom. Ja, echt leuk. Echt fijn dat je dat hebt met een land. Ja, maar ik moet wel zeggen, dit is heel lekker, maar ik vind de Spaanse keuken niet super. Heel vet, vind ik. Heel vet, heel veel vlees. Ja. Beetje saai. Ja, ik heb het ook niet zo. Nee, maar dit is dus heel chill. Oké, wat hebben we nodig? We hebben hier het recept staan, maar wil je echt het precieze recept zien, ga dan naar de Instagram pagina. Daar vind je... Een heel mooie template. Heel mooi template van wat je exact nodig hebt. En een swipe met hoe je het dan moet bereiden. Ja, we hebben tomaten nodig, obviously. Want het heet pan con tomate. En het heet brood met tomaat. Dat is letterlijk, gewoon het is heel simpel. Wel hoe het heet. San Marziano tomaten. Ja. Die zijn eigenlijk heel lekker zoet. Heerlijk. Ik wil het chill. En een hele chille vorm. Hele chille vorm, om zeker. Te rapsen. Want dat gaan we dus doen. We gaan het... Zijn jij rapsen? Ja, expres. Oké. Rapsen. Ken je dat TikTok? Dat niet. We gaan kaas rapsen. Nee. Als je me kent, laat weten. In ieder geval goede tomaten die een beetje een zoete smaak hebben. Als je deze niet kunt vinden, kun je ook wat zoetere, gewoon een andere zoete tomaat hebben. Maar niet die trostomaten die in de supermarkt alleen maar water bevatten. Verder, stokbrood. Een lekker knapperig stokbrood die lekker, ja, gewoon goede kwaliteit is. Dan hebben we olijfolie nodig. Extra vierge. Je hoeft het niet per se in zo'n sexy schuitschenk ding te hebben als Charlotte het heeft. Want het gaat om de smaak. Maar dit staat wel echt mooi. Ja, heel mooi. Dan peper en zout. Gewoon zwarte peper en zeezout of zo. Ja, kijk maar even. Is gewoon lekker. En de ster van de show. Basilicum. Kan je nooit genoeg van hebben wat mij betreft. Super simpel en mega lekker. Dus het is ook nog eens best wel goedkoop. Heel chill. Anyway, we beginnen met het raspen van de tomaten. Dat is heel simpel. Mm-hmm. Ik zal het filmpje van de rapsvrouw eventjes op de Bubble Hop Instagram zetten. Superleuk. Oh, wat cute. Wil je dit? Ja, gaan we dit zo samen doen? Nee. Ik heb dit nog nooit gedaan. Het is echt mega simpel. Maar ze zijn ook heel goed stevig. Zorg wel voor dat je je vingers niet meeraspt. En je wil niet een bakje eronder of zo, om het in op te vangen. Nee? Ik hou van klierig koken. Oké. Oké, laten we dan nu dit prutje eventjes in een bakje doen. Ja, hoeft geen mooi bakje te zijn, hè? Nee. Oh, we kunnen gewoon deze gebruiken. Hey. Ja, ben jij iemand die afwassen haat? Nee, je was niet eens, je hebt een afwasmachine. Ja, maar het scheelt weer ruimte daarin. Dat is waar. Ik pak echt 60 verschillende spullen. Ja? Ja, ik heb echt... Oh, nee, kijk. Kijk, ik had dus wel dit al in de bak gedaan, maar Bianca doet dat dus niet. Jullie weten helemaal niet wie Bianca is. Ik ging naar de middelbare school. Ik woonde in Baarn en toen ging ik naar Weesp. Dus de eerste was helemaal nieuw voor mij. Ik weet dat de brugklas was... Mijn geheugen is heel slecht, maar was echt heel leuk. Maar ik was vriendinnen echt met jou en Gabi, toch? Ja. Maar verder weet ik niet heel veel. Maar ik weet dat ik koos om naar HAVO te gaan. We zaten in een brugklas van HAVO-VWO. Ja. En dan mocht je na het eerste jaar... Eigenlijk ook afhankelijk van je cijfers... Ja. Naar HAVO of naar VWO... Ja. En toen ben jij dus naar HAVO gegaan? Ik mocht dus ook naar VWO. Oh. Ja. Ik kende mezelf. Ik dacht, ik moet het niet te moeilijk maken. Ik kies voor HAVO. Ik weet nog wel dat jij dit hebt gezegd, ja. Grootste fout ever. Want, wat zeiden mijn leraren?
Sorry, Charlotte, dit is echt een VWO-antwoord. Je moest letterlijk schrijven wat in het boek stond. Hè? Dat zei de maatschappijleraar. Oh. En weinig uitdaging, dus geen focus. Dus verveling en geen focus. En ja, je was precies. Mijn vriendinnen kwijt. Ja. Hoeveel olie en zo erbij zit, dat lees je straks allemaal lekker terug op Instagram. Heb je een lepeltje? Nee. Dus ik mix nu gewoon even lekker die olijfolie. Lekker met die tomaat. Kijk, het is best wel drapperig. Wil je de ASMR ervan horen? Nee. Wacht. Dat klinkt echt als S-E-K-S. Ja. Dat wist jij. Nu doe ik er zout bij. Ik hou wel van flink veel zout. Wil jij proeven? Nu ja. Ik hou zo erg van tomaat. Wat moet er nog bij? Wat voel je? Dan doen we er nog wat peper bij. Ja, die proef ik niet hoor. Die zit er ook niet in. Oh. Lekker, die olijfolie is lekker. Die maakt het echt lekker. Ja, ik heb zelf eigenlijk nog niet geproefd, dus we gaan Bread time. Ik hou dus ook echt van gerechten die zo weinig mogelijk ingrediënten dit hebben. Dit hele seizoen wordt zo. Oh, het wordt alleen maar fantastisch en makkelijk. Ook omdat ik denk van, het hoeft niet ingewikkeld te zijn om lekker te zijn. Nee, vaak als ik ook met restjes uit de koelkast ga koken, dan is het zo lekker. Ja, waar zijn jouw messen? Goed, een kartonmes? Ja. Oké, ik vind het wel heel veel druk hoor, moet ik zeggen. Wat? Of mijn snijskills. Kijk hoe lekker dit eruit ziet. Oh, dit ruikt echt enig. Ja, het is gewoon echt lekker brood van de bakker. Uit een to-go-to-go-box trouwens. Leuk hè? Tip, nu moeten we dit even grillen. Ik heb een super mooie crepepan. Dat leek me helemaal leuk hiervoor. Ja, ik weet niet of dat gaat werken. Nee? Ik heb ook andere pannen. Wat we gaan het proberen. Ik vind dus ook met koken moet je ook een beetje roeien met de riemen die je hebt. Ja, 100%. Dus als jij niet zo'n crepepan hebt, ga gewoon lekker kijken wat je wel hebt. Weet je waarom ik deze heb gekozen? Omdat ik hem mooi vond van bovenaf. En gaan we dit insmeren met een knoflookje of echt stukjes knoflook erop? Insmeren, dus, maar dat doen we niet nu nog. Okay. Dat doen we pas als het warm is. Dat heb ik ook bijna nooit gedaan. Ik ga altijd echt voor die knoflook, maar dat moet dus niet. Nee. Wat gaan we met doen? Gaan we hier olijfolie op doen of hier? Hier. Met een kwast? Oh, zo luxe. Maar heb jij dit even gekocht voor deze show? Of had je deze... Een beetje gekocht voor deze show. Ja, hè? Ja, niemand mag het gebruiken. Het is alleen voor de show. We gaan insmeren. Het is alleen voor de show, dat is wel leuk. Ja, toch? Ach, ik heb zoveel gedaan voor deze show. Oké, zeg jij maar stop als ik het niet goed doe, maar ik zou zoiets doen. Ja, lekker. Zo? Meer. Ja, top. En dan zo? Ja. Heerlijk. Mooi pannetje. Hij smaakt misschien nog een beetje naar de winkel, maar... lekker sprinkelen. Ja. Heerlijk. Zal ik hier het brood even opleggen ook meteen? Ja. Het is de ding zwaar, zeg. Ja, ga dan doen. Oké. Oeh, maar we doen er even twee per keer, denk ik. Ja. Cute. Zo dan. Nou. Mooi lekker. Gesneden. Dan gaan we nu even bakken. Heb jij trouwens voor de mensen thuis en voor mij de gouden kooktip? Ja, maar ik denk dat mensen hier niet blij mee gaan zijn. Uh-oh. Je hebt twee soorten mensen in de wereld. Dat zijn de mensen die de ingrediënten en de bereidingswijze woord voor woord lezen. En je hebt de mensen die zeg maar een recept zien en denken, oh ja, ik weet wel ongeveer hoe het moet. En ik zit daartussenin. Dus ik vind het wel heel erg belangrijk dat ik alle ingrediënten goed heb. Mm-hmm. Maar als er dan bijvoorbeeld dus in dit recept gaat er staan, grill je stokbrood. Wat mij betreft moet je dit dus doen zoals het goed voelt voor jou. Kijk, ik hou van lekker knapperig stokbrood. Ja, dus wij gaan het toasten totdat de bovenkant lekker knapperig is. En dat het ook eronder een beetje nog goed erin zit. Maar misschien ben jij wel iemand die niet oplet. En dan word je de stokbrood ineens wat zwarter. Ja. Of die geen geduld heeft. En dan denk je na 2 seconden, nou, het is wel klaar. Ja. En dan denk ik, you do you. Dus mijn kooktip is, volg de regels naar eigen inzicht. Dat is echt een goede tip, want dat zeg ik de hele tijd. Er zijn mensen die zo bang zijn dat het precies zo moet. Maar jij hebt de creativiteit en de kennis en al in je, want het is jouw gerecht. En iedereen heeft smaak. Ja, goede tip wel. Raak niet in paniek als er staat handje vol. Raak niet in paniek als er staat zout naar smaak. Nee, want dan doe je dus zout naar je eigen smaak. En dan doe je een hand naar jouw hand. Ja. Zeg maar, en dat is oké. Als het echt heel erg belangrijk is om het wel helemaal precies te doen, dan zouden ze dat ook wel opschrijven, snap je? Ja. Daarom hou ik ook niet van bakken. Baksels, zeg dan maar. Dan moet je exact... Want dat, ja, klopt. Dan denk ik, oh, ik heb geen medium eieren, nou dan doe ik 3 kleine eieren. En dan is het toch te veel of te weinig. Ja. En proef tussendoor. Want wat ik altijd als fout doe, als ik met mijn keukenmachine werk, dan doe ik eerst knoflook malen. En aan het begin vergat ik het, maar nu haal ik het er eerst uit.
Dan ga ik de rest maken. Zit er wel een beetje knoflook nog in. En dan pas ga ik de knoflook toevoegen. Een beetje bij beetje. Want je moet tussendoor proeven en dingen doen. En als je dan meteen alles erin knalt, dan kan dat niet meer. Let's go to the grill. Kijk, dit ziet het er nu zo uit. Lekker. Maar hoe verdeel je dat nou gelijk? Kan je dan niet beter je broodje insmeren ook? Heb ik ook gedaan. Oh. We hebben nog even het broodje besprenkeld met olijfolie. Want als je de pan insmeert, dan krijg je hem soms niet helemaal gelijkmatig over je broodje. Ja. Kon ook met de kwast, maar hoeft niet. We hebben geen kwast nodig. Nou ja, ik ben niet zo fancy niet. Als jij met je kwasten. Oké, nu weten we dus hoe wij elkaar kennen. Ja. En we hebben elkaar dus teruggevonden. Jij ging mij volgen op Instagram en toen ging ik jou ook volgen. En toen zag ik dus en dat jij allemaal dingen met eten plaatste. Ja. En dingen over ADHD. En dat je dus ook een beetje in dit wereldje zit, namelijk met podcast. Ja, ik ben podcastmaker en journalist. Ik werkte eerst in de radio als producer bij Funix, ken je dat? Ja. Ja, en bij Radio 2. Leuk. En toen vond ik de podcast steeds leuker worden. Mm-hmm. Dus toen ben ik daar heb ik gesolliciteerd voor een podcast waar ik zelf naar luisterde als producer. En zo ben ik er een beetje ingerold. Welke? Podcast over media, POM. Ik hou erg van het medium audio, want het is best wel intiem. Het zit op je oren. Ja, ja. Dus nu ben ik freelancer. Freelance podcastmaker. Ja. En nu ben ik ook bezig met twee podcasts. Eentje is een opdracht voor de Nacht van de Poëzie. Maar dat is het bewerken of ook praten? Dat is ook praten. Dus dit is in dit geval maak ik een podcastserie van 10 afleveringen met allemaal kleine en grote verhalen van mensen. We willen zeggen dat het dagelijks leven soms heel poëtisch kan zijn. Dus er gebeuren allemaal kleine en grote dingen in het dagelijks leven. En als je erbij stilstaat en er woorden aan geeft, dan wordt het poëzie. Oh, wat leuk! En ik maak een podcast, zit in de laatste fase wel een beetje, samen met Titia Hogendoorn, waarin we bespreken of alle plannen en verwachtingen die we hebben van het leven wel zo realistisch zijn. Oh, wat leuk! Want wij zitten nu allebei op zo'n punt in ons leven dat je gewoon grote beslissingen kan nemen van wil ik een kind, wil ik trouwen, wil ik wat voor soort carrière wil ik nog? Ja. Is het realistisch een open relatie hebben? Ik zou dit echt luisteren. Is het realistisch huisje, boompje, beestje? Nu dat we in een huizencrisis zitten en alles tafels duur is en we ook heel erg van onze eigen vrijheid houden en zo. Echt, ik denk dat heel goed kan lopen. Nou, ik hoop het. Dus luister allemaal. Oké, we hebben de broodjes. Wat zijn het voor kleine knoflookjes? Dit is dus mijn ultieme kooktip. Als je wat meer knoflook nodig hebt, want stel je wil één teentje, is het veel chiller met een teentje. Maar heb je wat meer nodig? Knoflookbollen. Kan jij die zak laten zien? Juist. Je snijdt alleen dit zo eraf. En dan heb je hem al. En heb je hoeveel tenen zijn dit wel niet? Wow, maar en dan? Dit is gewoon knoflook. Maar stel je voor, je hebt maar 2 teentjes nodig. Ja, dan is het niet handig. Maar stel je gaat echt met de keukenmachine werken en je hebt veel knoflook nodig. Oh. Hak dat ding eens voor je en heb je in één keer veel meer. Dus we gaan het insmeren. Ja. Dit is gewoon rauwe knoflook. Ja. Die kan je dan gewoon lekker, daar kan je lekker je broodje mee insmeren. Dus het is fijn als die nog wat... Oh, hij komt er helemaal af? Ja, omdat hij warm is. Oh, dat wist ik helemaal niet. Omdat het broodje dus warm is, hangt vanaf of... Jij houdt van knoflook, ik hou van knoflook. Dus wij doen lekker veel. Oh, wat ruikt dit lekker. I know. Oh mijn god, dit ruikt zo lekker. Dit is... Nee, echt begraaf mij hierin. Zo. Unreal. Fucking real. Dat daar zoveel afkomt. Ik doe dit nooit. Dat is toch lekker? Oh, ik vind het zo lekker. Oh, ik vind het zo'n mooi beeld. Dit is, zoals je ziet, een kwestie van pleur het op je boterham. Maar is dat niet heel nat? Maakt dat niet uit? Dat is het idee. Wat bedoel je met heel nat? Nou, al dit water wat er ook uit de tomaten komt, hoor je dat niet af te gieten? Of moet nee. Dat wil je er echt bij hebben? Ja. Grappig. Oh, het trekt heel mooi in. Oh. Ja, daarom. Want je moet het dus niet op Wow. een... Kijk dit. Nee, maar dit ziet er toch heel geil uit. Heel erg lekker. Maar mag ik het al opeten? Ja, want ik heb ook heel veel. Oh, de basilicum. Tot slot kan je het decoreren met basilicum en of anchovies. Ja, en ik dacht parmezaan is ook wel lekker, toch? Kan je er ook bij doen, maar dat is niet echt het recept. Nee. Maar kijk, we gaan weer terug naar ons creativiteitsargument. Ja. Als jij denkt, ik heb heel veel zin in parmezaan erbij, doe je dat toch lekker? Ja, top. En de anchovies hebben we gekocht. Waar ligt dat nou? Oh. Maar eigenlijk is dit ding gewoon zo simpel mogelijk houden. Is het anchovies of anchovies? Anchovies. Ja, ik ben de enige die het verkeerd zegt. Net zoals raps. Maar we doen eentje zonder en eentje met. Ja. Dan kunnen we allebei verproeven. Satisfying! Dat was echt ASMR. Oh.
En jij bent anchovies-expert. Ik heb dit nog nooit volgens mij zo gegeten. Kijk. Nu heb ik gewoon één anchovisje erop gezet. Oh, wat grappig. Het is best wel zil. Het is best wel heftig, hè, anchovies. Ja, dus ja. Je moet dit niet te veel met basilicum erop doen. Hoppakee. Ja? Ja hoor. Wat grappig. Maar ik denk dat er ook heel veel Spanjaarden nu cringen van ongemak. Ja? Maar ik vind dat het kan. Maar ik wil dat nu eten eigenlijk. Eet het. Ben jij een randjes goed insmeerder? Ik dus wel. Ik wil echt, als in een restaurant ze dat niet goed... Oh, deze was heel goed ingesmeerd. Heb jij deze gedaan? Weet ik niet. Die van mij was minder. Ja, ja ik wel. Heb die gedaan. Ja, jammer voor je. Nu, ga ik ook, nu wil ik ook meer. Let's eat this. Ontbijt, lunch en borrelsnack. Oh, cheers. Cheers. Mmm. De crunch. Mmm. Oh my god, dit is zo lekker. Mmm. Het brood? Mmm. Het is heel goed brood. Ik vind het lekker. Je hebt eerst knapperig en dan trekt dat vocht een beetje in het broodje, waardoor die ook lekker een beetje zacht wordt. Ja. Ah. Ja, dat is goed omschreven. Mm. Veel knoflook. Ja, dus je kan het ook... Wij hebben er echt flink in. Want het is rauw, hè? Ik dacht dat het weinig was. Ja, maar... Je kan het ook twee keer gewoon zo smeren en dan is het ook al goed. Oh, dit is het lekker zeg. Ik moet anchovies erbij proeven nog. Mag ik een anchovies van jou? Ja. Haal je dat met je vinger eruit? Je kan het op een vorkje doen. En jij hebt met je vinger. Huh, wat zijn deze dingen groot? Die heb je echt fijn. Bij jou is het meer een soort haring. Oh. Mm. Wat is dit, lekker? Ja. Dit kan je echt elke dag eten. Fun fact. Ja? Anchovies kan smelten. Hm? Dus als je het in haar, of in olijfolie, maar in haar eigen olie, want er zit olie bij. Haar, wat schattig. Laat sudderen in een pannetje, dan smelt het. Wat? Dan verdwijnt het. Leuk, hè? Heel cool. Oh, dit is heel lekker. Van mij? Oh, die anchovies is wel interessant. Het is wel heftig, hè? Maar het is wel meteen een visgerecht. Ja, dus dat hoeft niet. Je kan het ook gewoon lekker vegan. Ja, maar het is een goede combi. We kunnen die knoflookjes zo net gewoon hergebruiken. Dat is best wel duurzaam. En ook gewoon economisch. Ja. Oké, dan is het nu tijd voor de kookwekker. 5 vragen die ik aan alle gasten ga stellen. Tijd gaat nu in. Oké, Bianc. Wat mag er niet ontbreken op een goede borrelplank? Zelfgemaakte pesto. Wat kook je als je even snel iets in elkaar wil flansen? Pasta alla arrabbiata. Dat is met? Tomatensaus. Tomatensaus, knoflook en heel veel peper. Je date komt vanavond voor het eerst bij je eten. Wat maak je? Ga je je best doen? Tuurlijk ga ik mijn best doen. Ja? Oké. Maar ik zou dus niet echt een heel groot diner maken. Nee. Ik zou het simpel houden. Ik zou eigenlijk iets heel gezelligs maken. Dus bijvoorbeeld lasagne. Dat voelt voor mij heel erg warm en cozy. Het is comfort food. Je kan het er ook best wel leuk uit laten zien. En je kan het voorbereiden. Ik zou ook namelijk... En je kan het voorbereiden. Ja. Het staat er zo op de tafel met 2 kaarsjes. En dan kan je gezamenlijk uit de bak zo, scheppen. En dan nog een salade of zo? Ja, dan zou ik er wel nog een salade anders zijn. Maar gewoon met rucola. Gewoon heel simpel. Maar gewoon iets waardoor je hart wordt verwarmd. Oh. Dit is je laatste dag op aarde. Wat ga je sowieso nog eten? Je hoeft niet meer 1 te kiezen, heb ik expres. Wat ga je sowieso eten? Drop. Ew. Ja, ik ben heel erg fan van drop. Oh. Pasta. Annie. Ja. Ook droog gewoon? Nee, gadver. Wel een gerecht. Pasta gerecht. Oké, ja. En lemon merengue taart. Oh. Ja? Begraaf me erin. Lemon merengue? Ja. Nee. Wat is jouw guilty pleasure op het gebied van eten? Ik ben van de girl dinners. Dit is nu een nieuwe ding op het internet. Ja? Waarbij je dus gewoon allemaal dingen bij elkaar propt. Die dan ineens dinners zijn. Dus dan eet je augurken, een eitje. Bol, dus. Zoals... Ja, maar... Een borrel in een hele skere staat, zeg maar. Dus... Ja, daar hou ik ook van. Gewoon bij elkaar rapen wat in je huis ligt. Juist. Een kaasblokje. Ja. Gewoon, dat is wel een beetje mijn guilty pleasure. Ja. En dat dan mijn avondeten noemen. Oh, dat doen we elke zondag. Nou, top. Maar dat doen we volgende. Oké, dat was het. Kookwekker. Dan gaan we nu door. Wat ga je maken? Ik ga zwarte knoflookboter maken. Heel veel mensen kennen het niet. Zwarte knoflook is dus gefermenteerde knoflook. Dan denk je, gadver, dat ga ik niet eten. Ja. Ik heb dus een eigen restaurant gehad. Borrel, bar. Ja. En hiervoor kwamen mensen echt terug. Het is zo simpel. Dit is niet heel makkelijk te krijgen, maar dit is bijvoorbeeld gewoon bij Kurs besteld. Kan je het ook bestellen volgens mij. Ja. Als je bij een soort Turkse groenteboer in de buurt woont, die van mij heeft. Ja? Ja. Ah.
Ruik maar, het is dus umami-achtig. Ja, ik wou zeggen, het smaakt een beetje, of het ruikt een beetje naar drop eigenlijk. Ik vind het een beetje zuur. Nee. Maar het is geweldig. Mensen kwamen hiervoor terug. Mensen zeiden ook van los van de kaart, mag ik dit alsjeblieft bestellen? Dit heb ik altijd gemaakt. Geweldig. Dan heb je dus echt eigenlijk heel weinig nodig. Dus ik ga je even vertellen wat we nodig hebben. Mijn tip is trouwens, als je boter maakt, maak heel veel boter. En vries het in, want het blijft echt heel lekker. Ik hou niet van alles invriezen, maar boter wel. Nu hou het gewoon even bij 250 gram. Is nog best veel voor boter. Ja. Dus we hebben nodig 250 gram gezouten roomboter. Ik doe gezouten, omdat dat gewoon heel erg makkelijk is. Dan hoef je het er niet meer doorheen te doen. Zit er al perfect doorheen gemalen. Toppie. Dan hebben we zwarte knoflookbollen. Ik heb er nu even 3. We gaan op Instagram zie je precies terug hoeveel ik hierin gebruikt heb. Dan 1 knoflookbol. Maar dit is wel echt een beetje een smaakdingetje hoeveel je erin wil doen. Je kunt ook normale knoflook dus weglaten. Maar ik vond het net die extra touch geven. En als laatste, en heel veel mensen kennen dit niet. Ken jij dit? Nee. Madonzout. Dit is dus, ik moet eigenlijk eventjes laten zien hoe dat eruit ziet in een bakje. Maak hem maar eens open. Dit is wel een beetje ASMR zout. Hij gaat wel scheuren en dan valt hij helemaal open. De verpakking is echt verschrikkelijk. Oeh. Zie je wat het voelt is? Het voelt... Nou, ik krijg hier drugs van. Je kan het dus crunchen. Hier, hou me eens bij je audio. Dit crunch je dus zelf kapot en de smaak het is een beetje sneeuwachtig. Het is geweldig. Het is zo lekker en dit doe ik er dus altijd pas op het laatst overheen. Heerlijk. Nog een tip. Je wil dat de boter zacht is. Maar wat ik vroeger deed, is dan de boter zacht laten worden in het folie. Oh. Maar als je het dan eruit haalt, zit het helemaal geplakt aan je folie. En dan moet je het zo eraf likken. Dan krijg je het er bijna niet meer af. Nee. Dus koud uit je folie halen en dan op temperatuur laten komen. Op kamertemperatuur dus. Kamertemperatuur. Okay. Ik vind het persoonlijk best chill om boter met je handen te kneden. Ik ook. Ik ben daar niet vies van. Maar je wil even je ringen afdoen. Ja, dus dat is heel chill. Maar voor het gemak doen we het even met de keukenmachine. Om te laten zien hoe makkelijk dit is. Maar je kan het dus ook, als je niet zo'n fancy magie mixen hebt als Charlotte. Niet nodig. Nee. Gewoon niet nodig. Oké. We gaan die knoflook van net lekker herbruiken. Die ligt daar. Ja, dit is de knoflook van de... Juist. Van de, ons broodje. Exact, die kunnen we gewoon nog gebruiken. Het chillen hier aan is we doen het erin. En binnen 1 seconde is het klaar. Amazing! Heerlijk. Was dit 5 seconden? Zoiets? Ja. Nu gaan we dus doen wat ik zei. We halen het er even uit. Hij hoeft niet helemaal schoon, maar haal het eruit zodat je later nog naar wens dat een beetje kan veranderen. Want anders ga je echt balen als het te veel knoflook voor jou is. Dus dit ding er even uit. Dit zit dan bij zo'n Maggi Mix heel handig. Schep je het er echt zo uit. Zo chill. Nice. Doe ik even apart. En doe ik gewoon in het paperbakje van het. Waarom niet? Ja. Want jij houdt niet van afwassen. Nee. Nou, er zit dus een beetje knoflook in. Dat is niet erg, want we willen sowieso wat knoflook. Inderdaad wel handig om hem eventjes een beetje te snijden of zo. Lekker makkelijk. Hoppakee. Hij is al lekker zacht, zie. Hoppa. En deze keukenmachine, moet ik zeggen, is wel echt verslavend hoor. Want je wil alles een beetje hiermee gaan maken uiteindelijk. Terwijl soms is het toch lekker om met de hand te doen. Maar wat ik kut zou vinden aan dit ding, is dat je het schoon moet maken. Ja, heel irritant. Ja. Daarom als je dus heel veel dingen in 1 dag maakt, is het super hinderlijk. Ja. Nu. Want moet je het edel tussendoor schoonmaken, ja. Ik doe dit straks gewoon in de vaatwasser. Amazing. Komt-ie. Smooth, hè? Smooth like butter. Wauw. Ja. Het enige wat wel veel werk is, deze dingen pellen. Dat gaan we even doen. Ja. Ik weet nog dat ik dit wel echt in mijn zaak heel irritant vond altijd om te doen. Dit deed je dan ook zelf? Oeh, deze gaat makkelijk. We hebben mazzel. Ik weet niet waarom, maar je hebt bepaalde merken die zijn zo slimy dat ze er niet makkelijk uitgaan. Godver, dat klinkt echt goor. Kijk, deze haal je er zo uit. Nou. Maar laat even goed zien hoe je het nou doet. Oké, je friemelt het er gewoon uit. Ja, zoals bij normale knoflook eigenlijk. Ik heb ze wel eens gehad dat ze zo zacht waren dat ik ze eruit perste. Eww. Alleen dan bleef er heel veel in die schil zitten en dit is best duur. Ja. Dus dat is super zonde. Oh, nou, we zijn er al bijna. Heerlijk. Nou, ga jij maar even door. Ik zei heel goed. Je vingers worden wel zwart. Ik weet niet of deze gewoon wat droger is, dat hij daarom zo makkelijk loslaat. Geen idee. Hoe maken ze dit? Ja, fermenteren. Hoe doe je dat? Weet ik niet. Mm. Maar dit is... Ik heb het nog nooit zo snel gedaan, dus dit is echt top. Je nagels worden wel heel vies. Ik ga denk ik eerst eventjes dit er al doorheen knallen. Ik vind het dus wel... Oh, is het wel goed dat ik dit aan het pellen ben? Ja. Je kan er dus voor kiezen om je boter een beetje zwart te krijgen. Dus goed te mixen, dan krijg je echt een donkere boter. Ziet er wel echt uit als poep.
Je kan er ook voor kiezen om je boter een beetje wit te houden. En bijvoorbeeld dit eerst fijn te hakken. Of fijn te snijden, maar heel kort mee te mixen. Dat is een beetje wat je wil. Snap je? Nee, laat het lekker poeperig doen. Ik ga wel deze even nu er vast doorheen mixen. Hij heeft een beetje hulp nodig. Maar hoe kan je dit doen als je geen keukenmachine hebt? Ja, nou ja, die boter die kneed je gewoon lekker. Dan is hij al zacht. En die knoflook heb ik eigenlijk nooit gesneden, altijd met de hand gekneed. Alleen deze is wat harder, dus ik zou deze misschien een stukje snijden. En dan er doorheen kneden ook met je hand? Ja, ja, kneden. Of kan het ook met een staafmixer, denk je? Of met een blender? Als hij boter aan kan, dan wel. Maar met de hand is heerlijk hoor. Ik ben echt fan van met de hand. Ja, ik ben ook fan van met de hand. Dat is top. En ik heb het idee dat het smaken dan veel meer tot één geheel komen zonder dat je alles vernielt. En je voelt, je stopt er ook echt je gevoel in. Ja, ik maak het bijna altijd met de hand. Nice. Ja. Totdat je deze sexy... Nou, deze had ik in dat restaurant. En op een gegeven moment had ik gewoon... Wat zijn die klein? Ja, schat, kan ik niks aan doen. Jij hebt een vervelende. Nee, klopt, ik heb echt een kutte. Als je in een restaurant werkt, dan moet het toch een beetje snel. En het was uiteindelijk net zo lekker. En het voelt gewoon... Ja. Ik wil die eerste lading gewoon goed er doorheen, zodat overal wel die zwarte knoflookbotersmaak zit. En de rest dan nog net een beetje voor de touch. En was je ook iemand die dan in de, ging bedienen? Ja, we deden alles zelf. Wauw. Ja. Hoe lang heb je het gehad? Niet heel lang dus. Ik vind het wel echt cool dat je dit hebt gedaan. Ik heb volgens mij nog een jaar gewerkt, maar de samenwerking liep niet. Dus toen had ik iets van, dan ga ik. Oh, en bestaat het ding er nog? Ja. Ja, bestaat het nog. Heb je jezelf eruit gekocht? Ja. Nou ja. Ja, ja. Maar heel veel geleerd. Ja. Gadver, dit is... het is echt alsof ik een soort truffel aan het... Ja. Ik weet niet, ik heb... Ja, ik weet niet. Ik voel me een soort in de modder aan het werk. Gadver, oh ja. Hoe je er nu uitziet, hè? Ik ga dit er van even bij knallen. Doe dat goed, zo snel. Al je harde werk. Ja hoor, ik blijf wel hard doorwerken hier. Alles zit erin. We hebben nu nog een paar losse teentjes hier. Die ik dan nog even korter doorheen mix. Maar op zich was dit de kleur waar ik voor ging. Snap je poep? Ja, het is eigenlijk veel te koele tint voor poep. Maar... Ja, het is een zeer koele tint. Wel een beetje poepig. Nog even kort. Nou ja, niet heel kort. Heel geen hele grote stukken erin hoor. Nee. Mensen eten ook dit gewoon los hè. Die zwarte knoflook. Gewoon los zo op een broodje of zo. Wauw. Ja. Oeh, die geur. Je moet er echt van houden. Maar ik vind het zo ik ben heel benieuwd. Ja, misschien vind je het helemaal niet. Ja, misschien vind ik het vies. Ik vind los boterproeven wel altijd best wel vies. Ja, vind ik dus ook. Mm-hmm. Ja, de smaak is goed. Nu moet jij even proeven, moet je er nou nog knoflook bij? Oké. Okay. Want het hoeft niet per se. Kijk hoeveel knoflook we nog over hebben. Hij is nog een beetje weeën. Oh ja. Ik denk dat er nog wel knoflook bij kan. Van mij mag er wel een scherpje in zitten. Van mij ook. Grappig. Zal ik de helft hier nog van bij doen? Ja, doe maar de helft. De helft? Oké. Okay. Zo? Iets meer. Ja, dit is echt een smaakding, jongens. Doe wat je zelf lekker vindt. Het versterkt de zwarte knoflook op een of andere manier. Want de smaak van is nu een beetje zoet. Het is echt zoet. Ja, had maar niet verwacht. Zoals brown butter zoet. Nee. Dat hebben wij allebei geprobeerd te maken, maar het was voor ons allebei geen succes. Ik dacht dat jij het wel lekker vond. Daarom hoopte ik dat jij die hier kon gaan maken. Want ik vond hem echt niet lekker, witte chocola. Nee, dat had ik niet, maar... Trouwens, moet er nog een beetje zout bij? Ik vind het wel. Ik hou van zout. Deze doe ik er gewoon in zijn geheel in, want ik vind het wel lekker als je zo'n stukje... Meer? Ja. Zo? Lekker. Ik vind het wel lekker als een stukje... Dit is echt een crunch. Ja, oh, lekker. Al mijn harde werk. Heb je echt goed gedaan. Bedankt. Toch nog personeel. Ja. Ik vind ook wel dat je een slag in jouw handen hebt die erg professioneel is. Je ziet dat je profi bent. Oh, cute. Ik snap wel dat je denkt, als ik dit ga maken wil ik niet deze poepkleur hebben. Dan doe je het anders. Dan doe je gewoon grofjes er doorheen dat je af en toe een hapje hebt. Maar zullen we niet meer dat woord gebruiken? Misschien dat we daar dan ook niet meer de associatie... Het is ook gewoon chocopasta. Ik zou zeggen... een bepaald soort ijs met chocolade erin. Maar er waren wel mensen die echt zeiden, wat is dit? En dan, lekker. Nu ga ik heel eerlijk zeggen, we gaan niet een hele bijzondere garnering doen. Je kunt in een spuitzak doen en leuk van die vormpjes maken. Oh. Je kunt op folie verspreiden en rollen. Wat voor folie? Aluminium? Of huishoudfolie. Oh ja. Dan spreid je het erop, maar dan rol je het. Doe het in de koelkast en dan snij je plakken. Dat deed ik altijd. Ah. Maar je kan het ook gewoon in een bakje gooien. Cool. Oké, laten we dat doen. Kies wel even een contrasterende kleur. Ja. En ook niet smeren aan de randjes. Daar kan ik echt niet tegen. Dat is zo lelijk. We doen het gewoon even zo, joh. Dit is even niet een mooie serveermanier, maar het ging even over de boter zelf. Ja. Want anders duurt dit 3 jaar. Ik haalde altijd dit soort toosjes. Ja, lekker scrotchies. Ja, scrotchies. Heerlijk. Dan deden we ook wel eens wijnproeverijen. En dan was het gewoon een toosje met boter erop. Ja. En met deze boter erop? Ja. Ja.
en zout. En dat was het. En mensen vonden het hemel. Oké, let's go. We gaan gewoon nu eventjes de simpele manier doen. Ja, hoe dik je het wil. Ik hou niet van dikke boter, maar met dit wel. Dit maakt het echt af. Smooth. Cheers. Heel lekker, toch? Ja. Ik moet zeggen, zo is hij echt beter dan als je hem zo likt. Veel beter. Dit is echt... Dit is echt heel lekker. En nog zouter. Dit voelt heel luxe. Ja, hè? Is het ook. Maar je kan niet uitleggen hoe dit smaakt. Aard, kan ik alleen maar zeggen. Ik vind het zuur, zoet. Het is heel apart. Het is heel, heel zoet, ja. Oh, ik wil nu meer. Ja, maar je gaat mee naar huis. Oh, ja. Ja, natuurlijk. Lekker. Ik hoop dat jullie het heel erg leuk vonden. Vergeet Bianca dus niet te volgen. Staat even in de beschrijving. Vergeet Bubblehop niet te volgen en de recepten daar te checken en de snippets. En dat soort dingen. Volgende week? Wat gaan we volgende week zien? Volgende week hebben we een hele leuke gast. Ga ik wel vertellen wie? Nee. Ik wil even geheim houden. Maar wel het gerecht. We maken haar tzatziki die zij altijd maakt. Mm. Die echt famous is bij haar. En van mij maken we mijn geroosterde paprika dip. Waar de mensen ook voor terugkwamen. Met feta, toch? Ja. Ja. Heel lekker. Oké. Okay. Like, subscribe. En laat even een reactie. En voel je geïnspireerd. Dat hoop ik vooral. En deel dit vooral met je vrienden. Doei. Doei. Nu snel naar huis. Maar wel nog één scrutje. Ja, nee.